zit. Sisi, zit, zit, zit. Braaf kind, hè. En een braaf kind, ja. Kom, Sisi, zit, zit. Houtje, houtje, hout, hout, hout. Andere zit, houtje, houtje, Sisi. Hé, Sisi, moet die hebben. Zit, braaf. Moet die hebben, Sisi. Sisi, kom eens hier, kom eens hier. Kom eens hier, een snoepje. Kom eens hier, een lekker snoepje. Ja, een lekker snoepje. Hé? Ja, Sisi. Kom dan, snoepje. Mooi snoepje. Sisi, een mooi snoepje. Een mooi snoepje, hè? En een mooi snoepje. Ben je lief kind? Sisi, kom dan. Kom maar. Kom dan, mooi snoepje. Hè? Hier, Sisi. Kom. Maar die zit braaf. En een braaf kind. En ben je braaf? Hier, kom maar snoepje halen. Zit. Sisi. Moet je die hebben? Snoepje. En een mooi snoepje. Moet je die? Mooi snoepje. Hé? Moet je deze? Moet je die? Sisi. Sisi. Ja, ik ben zo'n braaf kind, hè. Ik ben zo'n braaf kind. Hé, meisje. Sisi. Moet deze? Sisi. Hé? Moet je geen koekie? Hé? Hé, meisje. Moet je geen koekie? Hé? Een ander speeltje. Hé, meisje. Vind je het lekker? Hé? Vind je het lekker? Sisi. Braaf kind. Ben je braaf? Hé? Braaf? Ja. En een braaf kind. En een braaf kind.